Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Mi condretru, mi lobiu, you moitu na mi ai. Abung fuyu, mi sukutru, na ogrimu suai. Apisido ti pemide, trumi mulo bihen, diga dopo ti midape, futawa pisite, pe mi tata and mi mama and mi family de Krilo binoy ti mukaba futang minadese mi begigado fuhenhan muhori kibriwi and fui konde mukanyang abung dihenegi. Ja mensen, u ziet het weer. Nikeri, een mooie stad hier in Suriname. En natuurlijk kijken we naar de mensen. Mevrouw, dag mevrouw, wat is uw naam? Goeiedag, Irene. Dag, hoe gaat het hier? Ja, het gaat rustig. Gaat het rustig, hè? Ik moet niet klagen, ja. Ik zie dat er weinig standhouders hier zijn vandaag. Ja, vanaf zondag toch? Ja. Op zondag is het zo. Ja, van maandag tot zaterdag zijn er wel veel mensen. Maar hoe is het hier? Want ik was in zaterdag, we waren in de stad, Paramaribo. We keken hoe druk het daar was. Daar was het niet zo druk. Hoe is het hier? Maar kan er wel een andere, want ik ben alleen vandaag hier. Je bent alleen op de zondag hier. Maar het gaat wel goed. Ja, Opkracht is goed. valt mee. Ja. Als ik naar die dingen kijk, die producten, dat wil zeggen, het gaat goed. Ze zijn van Julie hoor. Maar wat zijn ze? Ja, klopt. Maar dat wil zeggen, het gaat wel goed. Ja. Van haar moeten we echt niet klagen. Maar Ook in Nederland. bekend ook in Nederland. Maar mevrouw, als ik hier kijk in Nikeri, als ik kijk naar hoe het gaat met de mensen hier, nieuwe president, een jaar nu. Hoe gaat het? Nou, tot nu toe zijn geen verandering. Het blijft precies zo. Er is geen verandering. Nee. Wat moet ik zeggen? Alles blijft precies zo. Ze zeggen het kan veranderen, maar wij zien geen verandering. Je ziet geen verandering. Als ik nou de verhalen hoor, zo een beetje over de gezondheidszorg, is dat ook hetzelfde? Ja, het blijft hetzelfde. Je hebt bepaalde medicijnen, medicamenten krijg je niet. Of moet je ervoor betalen. Ja, hetzelfde gebleven. Oké, nou, ik had hoop dat ik zou horen, het is veel beter geworden. Echt niet. Nee. Oké, nee mevrouw, dankjewel. Wil je nog iets zeggen? Mag je mensen groeten? Ja, ik wil iedereen geheel de wereld laten groeten. En we moeten roeien met de riemen die we hebben. Ja.
Gesproken, dankjewel. Deze mevrouw wil ook wat zeggen, want ze zei, je bent Jehovah's getuige. Oh, welke kerk is dat? Jehovah's getuige, naar Padstraat. Jehovah's getuige. U bent echt van Jehovah's getuige? Ik ben gedoopt hoor. Bent u gedoopt? Wat staat op Lucas 18 vers 16? Dat kan ik niet uit het hoofd zeggen hoor. Kan het niet uit het hoofd. Wel. Jezus riep de kinderen tot zich en zei, laat de jonge kinderen tot me En naderen. naderen. Goed zo, je bent goed geslaagd. Maar mevrouw, hoe gaat het met de verkoop van huur? Want het is lekker. Prima boy. Alles gaat goed? Ja. Nou, dat vind ik fijn. Geweldig. Ik ben blij te horen dat het lukt. Ja? Is het 100% goed? U heeft niks te klagen. Dat ben ik blij om te horen. Ja? En ik wens u heel veel succes. We kijken, het lijkt op goud. Ja, dat. Is het goud? Nee, het zijn Braziliaanse goud. Braziliaanse goud. Maar ze zien er echt uit. Ja. U maakt zelf, want ik zie u met een player. Ja, ik maak ook een bepaalde modellen van mijn kant modellen en zo heb ik ook gekocht. Oké, maar mensen kopen dit graag, want er is geen geld om goud te kopen echt. 90% mensen kopen dit. 90%. Dus wanneer ik iemand op straat zie lopen, dan denk ik, hé, wat een mooie ketting, maar misschien is het Braziliaans goud. Ja. Maar het is ook mooi. Dat is mooi, ja. Ja, 90% mensen kopen al. 90% kopen al. Toch? Ja. Oké. Voor hun safety ook de vakantieganger en zo dragen dit. Niet goud. Ja, want het is prachtig, het is mooi. Maar is het duur? Nee, normaal prijs hoor. Wat is een normale prijs? Bijvoorbeeld modellen begint vanaf 250, 200. Kettingen vanaf 500. Wat kost zoiets? Die is wel duurder. Deze, want deze is zo mooi. 2500. Hoeveel kost het? 2500. 2500 SRD. Ja. Ja, allemaal mooi. Het lijkt op echt mooi. Dus wanneer ik mensen zie lopen met dit, dan kan het dit zijn. 90% van de mensen dragen dit. Ja, 90% mensen daar. En het is niet zo duur, 2500. Ja, het is zo duur, het is normaal prijs. Nou, Hoe die model is en zo dik, zwaar. Ja. Als het zoiets in goud maakt, weet je hoeveel gaat kosten? zo, hoeveel denk je? Bijna 200.000. 200.000. Maar heeft u zelf dat dan? Ja? Heeft u dat ook al thuis? Nee, die model heb ik niet, maar mijn schoonvader, hun waren Goudsmit, dus onderbij weet ik die prijzen. Hij heeft wel goud. Goudsmit, ja. Schoonvader. Mooi, mooi, mooi. Maar het verkoopt wel goed dus. Ja, normaal verkoopt er vakantiegangers, kopen veel. Vakantiegangers komen veel hier en die kopen het. Oké. En mevrouw, hoe gaat het in Suriname? Wij komen uit Nederland, we willen weten hoe gaat het hier met de mensen. Hoe gaat het? Tegenwoordig, want jullie zien zelf, hier in Suriname is duurder geworden. Alles is nu momenteel duurder geworden. Is het duurder dan vroeger? Of is het hetzelfde gebleven? Nee, maar duurder dan vroeger toch? Echt waar? Ja, want die geld dat we nu zien, die 500, die 200, is geen waarde. Is echt geen waarde voor ons geld. Maar bij u thuis gaat het wel goed. Ja, het gaat goed. Bij mij gaat het beter. Nou, blij dat ik hier heb mogen spreken. En wilt u nog iemand de groeten doen in Nederland of zo? Ja, iedereen groetjes. Mijn zusjes daar ook. Ja. Je zusje komt wel vaak op vakantie. Ja, ze komt vaak. Wij gaan ook. Laatst ben ik ook geweest in oktober maand bij mijn zusje. Maar, Ik was naar Nederland. Van Nederland was ik naar India gegaan met trip. ja, met de trip. Ik ben met 20 mensen naar India geweest via Nederland. Ja, via Nederland. Dat wil zeggen, u verkoopt goed. Ja, het gaat van deze heb ik gedaan en ben ik gaan wandelen. Oh, die verkoopt goed, dan gaat ze lekker wandelen. Mensen, is niet dat Aserego? Ja. Is het valita? Kijk, mijn zusje is daar, dus als ik wil gaan met vakantie, kan ik normaal gaan daar. Geweldig. Maar ja, Leuk, leuk. En waar was hij? In Den Haag? nee, in Zoetermeer. Maar Zoetermeer. Zoetermeer, mensen. Nou, kijk naar de camera nog. Je zegt aan je zus. Ja, Zoetermeer is Nee, dankjewel. En voor jullie, ja? dankjewel. Dag mevrouw, wat is uw naam? Ik heet Sharda Bijnat Messier. Koopkracht gaat niet zo geweldig, maar het valt mee. Het valt mee. Want als je blijft thuis zitten, krijg je dit ook niet. Maar je moet een beetje gaan hosselen. Want als je niet kan permitteren, dan moet je toch een beroep doen. Wat verkoopt u allemaal? Ik heb meestal alleen maar fruit en groenten. Fruit en groenten. Maar nu is het regentijd. Hoe gaat het met de groenten? De groente is wel een beetje duur geworden. Het is gestegen door die regenen.
Want overal is onder water, die groenten zijn gesmolten. Dus het gaat wel een beetje duur zijn, want erf zijn onder water. Al die groenten zijn gesmolten, dus wat is kunnen redden, hebben de mensen kunnen behalen. En dan kunnen ze wel een beetje hosselen voor groenten die wat ze kan behouden en verkopen. Dus bepaalde groenten kan je niet behouden, want ze zijn te gevoelig. Bijvoorbeeld soepgroenten, paksoi, kaisoi. Deze groenten zijn heel gevoelig. Dus je kan ze niet behouden. Bijvoorbeeld kousenband, boulanger, peper. Deze groenten zijn een beetje stevig dan die bladgroenten. Dus die kan je wel behouden, maar niet alles hoor. Het gaat door die regen toch. Die regen stopt niet. Dat is die oorzaak. We zijn nu in Nikeri. Ja, in Paramaribo lopen de straten soms ook onder water. Hoe is het in Nikeri? Hier is niet zo direct onder water hoor. Er zijn bepaalde plaatsen die onder water is, maar het is wel die mensen hebben wel de goten schoongemaakt. Het is wel geholpen. Maar de mensen gooien ook vuil in de goten en zo. Ze moeten toch netjes blijven. Als het niet netjes is, dan ga je niet onder water worden. Okay, maar mevrouw, een vraag die we ook hebben is, hoe gaat het in het land zelf? Er is een nieuwe regering gekomen. Hoe gaat het? Merkt u verschil? Ja, heel veel verschil. Er is geen verandering. Heel veel verschil, maar u zegt er is geen verandering? Geen verandering. Ik zie tot nu toe geen verandering, maar hoop dat een verandering zal komen, want alles is nog duurder geworden. En alles is nog verhoogd. Water, stroom, alles is verhoogd. Dus in plaats van te verlagen, is het nog verhoogd. Dus we hadden hoop dat het zou verlagen, maar dit ook hetzelfde gebleven. Dus EBS is hoger geworden? Alles is stroom, EBS, SWM, alles is verhoogd. Tenminste moet het verlagen, tenminste toch. Maar salaris wordt niet verhoogd en de dingen worden steeds verhoogd. Dus dat vind ik een beetje belachelijk. Ik vind als de regering zou iets gaan doen aan die SWM en die stroomtarieven moet een beetje verlagen. En die basisgoederen moet het ook verlagen. Deze 3 dingen, als ze verlagen, ga je kunnen permitteren. Want met een AOV, mijn man is gepensioneerd. Met die AOV kan we niet uitkomen. Daarmee betalen we SWM, stroom en telefoon klaar. Dus stel je man verdient zeg maar 12.000. Ik weet niet hoeveel hij verdient. Hi boy. 2000 is alvast stroom. 2000? 2000. SWM is boven 1000. Internet boven 1000. Is al 4000. Dat is 4000. Nou, hoeveel moet je verdienen om een beetje uit te komen? Dus, ongeveer hadden ze beloofd dat ze gaat verhogen, maar ze hebben niet gedaan. Ik zou niet weten wat gaan ze doen, want nu is hij aan de macht. Hij moet toch aan hun kinderen opletten. En ouders letten op hun kinderen toch. Dus dat vind ik dat aan tafel te komen moet vader en moeder alles regelen toch. Dus dat hebben we nog een hoop bij hun. Laten we zien wat gaan ze doen. We geven niet op, maar we blijven nog wachten. Maar hoe werkt het hier op de markt? Dus je moet nog planten en je moet verkopen. Werkt het zo? Of ik koop? Ja, ik koop en verkoop, want ik heb niet zo'n grote perceel. Dus ik moet kopen en verkopen. Voor mij is het wel een beetje zwaar. En degene die gaat planten en verkopen is ietsje makkelijker. Ja, want je gaat ietsje uitkomen. Toch? Want ik moet kopen en verkopen, dan is het zwaarder voor me toch? Ja. Goed, u zegt van misschien dat het beter kan gaan straks binnenkort. Hoopt u? Ik hoop het, ik hoop het. Ik hoop. Ik heb een hoop, dus iedereen zegt we moeten een beetje geduld hebben. Dus ik blijf geduld hebben. Ja, geduld hebben, hopen dat het straks beter mag gaan. Beter gaat, dan hebben ze alles verloren. Maar wat wordt het meest verkocht? Ik zie mango, manja, ik zie sapatilla, ik zie sterappel. Is toch sterappel dit? Nee, dit is dit is gewoon een Braziliaanse lemmetje. Dit is die sapotilla, kaneelappels, mango's. Fruit valt een beetje mee. Maar niet zo direct, maar toch wel. Dit is birambi, ja. Ja. Birambi mensen, u kunt het zien, lekker fruit van in Suriname, heerlijke fruit. Dus als je in Nikeri bent, kom graag bij deze mevrouw. Ze zegt, joh, ik heb lekkere dingen hier. Dus die toeristen. Seizoen van knippas. Seizoen. Oh, nu heb je knippas ook. Ja, en nu ga je nu mango seizoen hebben. Alles gaat met seizoenen. Bepaalde krijg je na seizoenen, dan gaat het wel een beetje duur zijn.
Het is vandaag zondag, u staat hier op de markt. Bent u dagelijks hier of is het alleen zondag? Dagelijks hier, maar zondagmarkt is niet onze hier. We moeten wel oversteken. Daar is mijn vaste stand. En zondagmarkt moeten we hier, het is een aparte stand toch? We moeten ervoor betalen, dus het is een betaaldag vandaag. Heel mooi, ik hoop dat er veel toeristen ook komen naast het lokale natuurlijk. Toeristen komen, dus ze komen wat ze leuk, lekker vinden, kopen ze. Dus we kunnen ze niet dwingen om dit te kopen. We vragen ze, als ze het lekker vindt of leuk vindt, kopen ze het. Want en iedereen moet toch iets leuk vinden om te kopen. Toch? Je kan ze toch niet dwingen, koop dit, koop dat. Goed, Weet ze het? Als ze lekker vinden, kopen ze het. nou, ik hoop dat de mensen... Seizoenen, het gaat met seizoenen. Stel je voor, nu is mango seizoenen, dan kopen ze. Knippa seizoenen, dan kopen ze het. En wat ze hebben niet gekregen, plotseling zien ze bijvoorbeeld, kopen ze het. Stedelingen Mooi. zijn lief aardig hoor. Ik heb tot nu toe geen enkele stedelingen gekregen die brutaal is of onbeschoft is. Nee, ze praten heel lief, rustig en we leggen hem uit. Als ze lekker vinden, goed vinden, kopen ze het. En Surinamers zijn ook lieve mensen, toch? Ja, man. En iedereen moet lief met elkaar zijn, toch? We moeten niet zo zijn met elkaar. Nee mensen, Vriendelijk zijn, toch? mooi zo, dat is belangrijk, klantvriendelijk. Mensen, het heeft hard geregend. We gaan verder kijken, we gaan u bedanken. Wilt u nog iemand de groeten doen? Ja, aan iedereen een hartelijke groeten van... Waar zijn van jullie? Nederland. Oké, alle mensen van Nederland groet ik jullie. Oké, dank je. Culturo TV. Culturo TV. Kennen jullie Culturo TV? Ik heb gehoord ervan, ik heb ook gezien. Ja, ik heb gevolgd. Ja, jullie kennen Culturo TV. Nou, blijf abonneren op Culturo TV. En de groeten van hieruit, iedereen in Nederland. Ja, en overal ter wereld. Oranje. Is gewoon een oranje. Het is een oranje vrucht van binnen. Je schilt het en dan moet je vakjes maken net als een appel. En dan is het zoetzuur. Ja. Het is een beetje zoetzuur. Niet helemaal zuur. Zoetzuurige. Hoe bijvoorbeeld die mango. Heb je zoetzure mango, toch? Net zo heb je die mami. Maar mami is eenkleurige. Mensen hebben gezien, mami ik kende mami niet, misschien u wel. Sinds wanneer bestaat mami? Sinds ik ken mezelf. Hè. En groeit het alleen in Nikeri? Ja, dit is een Nigeriaanse echte vrucht. Maar nu planten men overal, toch? Oké, nou, voor mij is het nieuw. Mami, nou mami, ik ga je opeten. Het is 150, zegt u dat mevrouw? 150? Ja, die grootste. De grootste is 150 SRD. We gaan hem gelijk meenemen, want dan gaan we proeven. Mami, mami, mami. Het is het rijk, want we gaan eten. Wat moeten we doen? Met schillen met een mes? Schillen. Ja. Wilt u dat ik het voor je doe? We gaan proeven. We gaan mami proeven. Het heet mami. Kijk. Oké. Dit is al rijk voor iedereen. Hè? Kijk, zo doet u. En dan maak je zo een vakje. U kunt gelijk. Oké mensen, ik ga proeven. Ja, doe maar. Oké. Het is wel lekker hoor. Oh, lekker. Ja, lekker. Het is lekker fris. Het is lekker fris. Je hebt 2 petjes, ik kan het planten hoor. De cameraman gaat ook proeven mensen. En de cameraman zegt... Zie je hoe lekker Ja. Hey, Wakka. Hey, wakka. Mensen, het is lekker. Het is lekker fris. Zoals manjama. Ah, sweetie. je hebt, kijk, die petjes zitten erin. Je kan het planten hoor. Het heeft 2 petjes. Je kan het planten mensen. Maar sweetie, manja. Het is wel lekker hoor. Ik vind het lekker. Het is lekker, ja. En de vind je alleen in Nikeri. Meestal is het eerst in Nikeri begonnen en nu begint iedereen te planten. Dan heb je het overal, toch? Stel je voor, jij gaat planten, ga je ook die boompje krijgen. Ook een boemje. Dan heeft die pit al erin. Nou, dankjewel hoor. Mooi zo. En het is niet duur, maar 150 SRD. Het was duurder? Ja? Het was duurder vroeger. Ja, vroeger, want het was niet veel toch. Maar nu heeft iedereen geplant, dan heb je veel onder de markt. Dus het is een beetje verlaagd. Nou mensen, ik kende het niet. Dus kom je op de markt hier in Nikeri. Mami heet het toch? Mami heet het, ja. Het heet Mami. Mensen, mami, het is lekker fris. Die naam is Mami. Zo heb ik het. Goed, dankjewel. Er weer wat geproefd in Suriname. Dek you krabasi ano sheng
Masapemba no sheng. Begadoti ano sheng na tampum fuiala. www.kulturu.com for the generation them.